hechten en dan een bankje met 2 zwarte zwanen en een voluptueuze dame die op het punt staat om volgens mij in een vieverke te springen of zo gaat. Dus als maar een keizersboom in een tuin hebben. Ah, goh, leuk. Gepland op 7 november 1968 door keizer Harry Boom. What's in the name? Keizer van het Koninklijk Sint Willibrord de Schilde-Geesteren. Lachen. Kijken of er iemand voor zit. Ben je de familie Spee, apostrof S? Space? Spaceman! Ja, is er in de studio? Ja, dat is in de studio. Ja? Ik heb het aan, ja. Oh. Goedemorgen. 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 Bas van der Zwaan, L1, programma Onderweg. Oh, Kent u het? de boom. Nee. Wat zoekt u dan? De auto. Kent je het uiterken niet? Nee. Nee? Nee. Nee, hoezo? Nou, Is dat jammer? Nee, helemaal niet. Oh. Nee, maar dat is ons visitekaartje. Ja. Wij zijn van het programma Onderweg van L1, de Oké. Limburgse televisie. Oké. Maar u, Moet ik nou eerst op gaan maken of dat hoeft niet? als u dat wil. Nou, liever niet. Maar u bent meneer Spee of Ja, Space? ja, nou ja, we hebben een redelijk groot gezin, dus dat noemen we dan de Space. De naam is Spee, ja, en dat S'je erachter is gewoon om aan te geven, er is meer dan één Spee. Oké. Er zijn er een hoop van namelijk. Ja, ik dacht misschien heeft het iets met ruimtevaart te maken. Space. Nee hoor, nee, Hè, nee, Engels? nee, nee, oh. nee. Maar wat grappig dat u... Want ik neem aan dat u Ik ben na niet van- 68 hier bent komen wonen. Wij wonen hier pas 2 jaar. Ah, kijk. En toen kreeg u de keizersboom cadeau. Ja, ja, en dat is soms heel erg leuk en soms is het heel lastig. Vooral in het najaar, als alle blaadjes beginnen te vallen, dan is het lastig. En in de zomer, dan willen ze wel het gaan lekken en zo, vanwege de luizen en dat soort dingen meer. Maar voor de rest is het een prachtige boom, dus... Oh ja, dat is, dan Ik heb er krijg je geen- die ik heb er vieze geen zwarte stipjes op de auto. Precies, Ja. precies. Maar goed. Als dat het ergste is, hè, dat heb ik voor de natuur wel over. Kijk, want per slot van rekening, we zijn hier in de heerlijkheid Geisteren. Hè? Ja, ik weet het. Dat is een van de redenen waarom we hiervoor gekozen hebben. We hebben namelijk 25 jaar nee, langer nog, 29 jaar in Noordwijk gewoond. En we zijn 2 jaar geleden hebben we dat verkocht. Dat werd te groot, ja, belachelijk met zo'n huis toe te zeggen, dat werd te groot. Maar Waar woonde u dan? Had u een in, kasteel of zo? In Noordwijk, nee, helemaal buiten. Het was nog wel op Noordwijk, maar helemaal buiten in de weilanden. Daar hadden we 2 hectare en ja, daar woonden we helemaal vrij. In de Randstad en dan helemaal vrij. Dus dat was, maar het werd veel te groot voor ons, joh. 2 hectare grond, ik wilde geen tuinman aan, dat is dus onzin, daar geloof ik allemaal niet in. Dus het werd ons gewoon, en bovendien moet ik zeggen, ook financieel werd het een beetje zware belasting. Want zo'n prachtig huis in de duinen, dat heb je een hoop geld voor nodig om dat bij te houden. Mist u de zee niet? Helemaal, mijn vrouw wel. Mijn vrouw Ja? heel erg. Maar dat is een bollenmeisje. Daar, vanwege daar ook staat de naam Rozen. Dat moest er per se op. Dat is een bekende bollenfamilie. De familie Rozen. Laten we zeggen in de... Dat kleurrijke bordje wat we nu... Ja, want daar staat ja, die ja, kleurrijke ja, auto dat- voor. dat- Daar stond ja, inderdaad... ja. Hebben ze het meegepakt, dat bordje net? Toevallig. Ja, dat is Spee Rozen. Spee Maar Rozen. die naam moest er per se bij. Maar ja, dat is met Het de meisje uit de Met de Bollenstreek. emancipatie moet dat tegenwoordig zeker. Ik ben nog blij dat er niet Rozen Spee staat. Maar... Nee, maar het is echt... Dat heeft u toch wel doorgekregen, dat het Spee-Rozen Ja, heeft en niet Rozen Spee. dat wel. Maar een vriendin van haar heeft het gemaakt. Dus daar heb ik nog mazzel mee gehad ook. Dat ze eerst de naam Spee en toen de naam Rozen hebben. Is dat dezelfde vriendin die dit bijvoorbeeld ook gemaakt heeft? Ja. Nee. Nee? Dit is gemaakt door een mevrouw, een kunstenares uit Leunen. Leurne. Leunen. Ja. Leunen. Ja. En dan woont u Kent ze pas... dat? Ja. Leurne kennen we wel, ja. Ja, ik Leurne moet aan de andere kant. geen dialect gaan praten, want nee, we hebben al daarvoor 20 jaar in Venray gewoond. Dus ons hele gezin is hier opgegroeid. Dus voor Noordwijk Hebben wij In in Venray? 20 jaar in Venray, in Oosterum gewoond, op de boerderij van Lonen. Daar hebben we ook gewoond, ja. Dus meteen naast de kerk. is Dat was is u... Nee, want uw wederhelft is uit de Bollenstreek. Ja. Hoe kom je Ik dan voor ben Noordwijk? Haarlemmer.
Ja? Nou, dat is weer het geheim Renk Xerox. Ja? Ik ben vanuit Den Bosch ben ik naar Venray toegekomen. Omdat ik voor Xerox heb gewerkt. Oké. Een aantal jaren. Dus 20 jaar in Oerstra? Ja, daar hebben we nog een redelijk bekende zoon aan overgehouden. Die heeft namelijk een jaar of 5, 6 bij VVV gevoetbald. Echt waar? Ja. Dus in de goede tijd, goede en slechte tijden. Dat is net de Volendamse club op en neer. Echt? Ja. Bert Spee? Ja. Dat is een zoon van u? Ja, dat is mijn tweede zoon, ja. Wat grappig. Ja, maar ja, goed. Toevallig heb ik dezelfde naam, zou ik nu niet meer doen, maar ik heb hem dezelfde naam gegeven als mijn naam, dus vandaar Bert Spee. Ik ga even hier staan, want ik heb een beetje koude. Hoe oud is Bert nu? Bert is nu 52. Maar nog steeds actief. Bij SV Venray traint hij de A1. Dus die is nog steeds en voetbalt zelf ook nog. Dus, maar ja, wel op een laag niveau natuurlijk. Verdediger toch? Ja, begon als rechtsback en later als centrale verdediger. Ja. En u zegt van, er zijn nogal wat speetjes. Hoeveel speetjes? Wij hebben 4 kinderen. En nou ja, ik heb veel broers en zusters. Dus er zijn nogal wat speetjes op... van deze tak. Want het schijnt in Limburg een vrij bekende naam te zijn, Spee. Maar dat wist ik ook niet. Maar vandaar. Wat leuk. En u woont hier met veel plezier? Ach ja, ik ken de Gijster al, want ik was ook lid van de golfclub daar, al heel lang geleden, al een jaar of 40 geleden. Dus ik ken de Gijsteren wel goed. En toen we terug moesten, want we hebben nog 2 zonen, buiten Bert woont er ook nog de jongste zoon hier in Venray. En wij vonden dit wel een geschikte plek om naar terug te gaan, ja. Want ik vroeg me dan af, ja, hoe doe je dat als je van Noordwijk hier naartoe gaat? Je hebt een groot gezin. Moeten die dan niet allemaal de halve wereld gaan rondreizen om bij pa en ma op bezoek te gaan? Maar de meesten wonen gewoon hier in de buurt. De helft woont hier. De helft. En de dochter, we hebben 1 dochter en die woont in Breda. En 1 zoon woont in Haarlem, die is de Randstad trouw gebleven, ja. Ja. Nee, dus zover hoeven ze niet te reizen. Alleen de oudste zoon moet af en toe eens 2 uur in de auto zitten. Maar voor de rest niet. En uw, met alle respect, bollemeisje, waar is die nu? Die is nu naar de gym. Die gaat 3 keer in de week gaat ze gymmen. En die is daar erg fanatiek in. En die is dus nu aan het sporten. En heeft u iets met kunst? Want we zagen wat is het nou? Een kakatoe of een papegaai? Ja, zo'n kooitje onder de... Ja. Nee hoor, ik heb niks met... Nee, dat vonden we grappig, dat soort dingen. We hebben wel meer van dat soort rare dingen, zoals ook die totempaal daar... Die hebben we ook meegenomen uit Noordwijk. Nou ja, dat zijn gewoon grappige dingen. Het heeft geen waarde, maar voor ons wel. En het beeldje hier aan de gevel? Dat heb ik gekregen van mijn broers en zusters toen we 25 jaar getrouwd waren. En dat was symbolisch. Een succesvolle man heeft een sterke grote vrouw nodig. Niet dat ik daarop zat te wachten, maar dat vonden zij dus wel. Dus dat was een beetje symbolisch voor mijn vrouw. Oké. Nog meer vragen? Ik word... Ja, jammer dat ze naar de gym is, maar dan ben ik wel benieuwd. Het is een heel aparte. Het is een heel aparte vrouw. Nee, ik zeg wat maakt haar... Af en toe zo lastig als de herrie, maar wel, leuke vrouw. Apart. Niet een doorsnee type. Wat maakt haar apart dan? Ja, de spontaniteit, de vrijheid van praten, geen blad voor de mond nemen en actief, erg actief. Vreselijk actief. Ik word er moe van af en toe zo actief. Nou, u bent anders ook vlot gebekt. Wel, maar ik ben veel introverter dan mijn vrouw. Alleen dit kan ik wel, ja. Maar ik zoek het niet op, laat ik het zo zeggen. Als we morgen de televisie zou bellen van... wil je komen op het programma van Pauw? Dan zou ik er zeker 100% zeker niet doen. Daar hou ik helemaal niet van. En jullie verrassen me. Maar daar kan ik wel tegen. Ja, u doet het bijna geroutineerd. Ja, nou ja, goed. Ik ben wel internationaal bezig geweest altijd. Ik heb mijn eigen bedrijf gehad. En dan leer je ook wel... laten we zeggen praten. Dan leer je ook wel met mensen omgaan. Dat moet je wel. Ja. Was het een eigen bedrijf? Was het een groot bedrijf? Was het een klein nee hoor, bedrijf? het was een vrij kleine logistieke onderneming. En we zaten op de Hulst in Oosterum en op Schiphol. Het hoofdkantoor zat op Schiphol. Maar vanwege Renk, dat werd toen ook nog een grote klant van me.
hadden we ook hier een loods en een kantoor hier in Oostrum, in Venray. Bent u voor uw werk ook dan de hele wereld over? Ik ben, je mag wel zeggen, ja. Als je de KLM-huisjes ziet staan die ik binnen heb staan, dan mis ik er nog 4 van de 100. Dus, dat waren die huisjes met een kurkje erin, hè? Met de drank. Ja. Dat was is dat nog? Ja, dat is nog steeds. Ja, dus dan krijg je nog steeds, als je vliegt, de business class, krijg je nog steeds een huisje van de KLM. Wat voor drank zat daarin? Daar zat eerst jenever in en later werd het oranje bitter. Want ik weet nog wel, mijn vrouw heeft er een paar keer overgemaakt. Toen moest ze oliebollen bakken, toen had ze geen drank voor in het beslag. Toen heeft ze wat voor die huisjes gebruikt om erin te gooien. Oké. Ja, u mist er dus nog 4 van de 100. Ligt u daar wakker van? Helemaal niet. Nee. Het is ook geen verdienste. Je krijgt ze, maar als je ze zou willen bestellen, kun je ze zo bestellen met de KLM. Dus, ja, u heeft er 96. Ik heb er 96, ja. Waar laat je die? Op schoorsteenmantel? Nou, nee, daar heb ik een prachtig plekje voor binnen. Je mag best even binnen kijken als je dat zo wil. Geen enkel probleem. Als klap op de vuurpijl? Geen enkel probleem. We gaan eens toch even binnen kijken. Och, kijk nou toch. Ja, daarom zei ik, daarom heet het Space. En dit is het bollemeisje? Ja, dat is het bollemeisje, ja. Dat is het bollemeisje. En dat zijn de kleinkinders allemaal. Alle kleinkinders. Dat was nog in het huis in Noordwijk. Ja. Kijkt u er nog bewust naar als u thuis komt of het huis verlaat? Nou, nee, nu niet meer. In het begin wel. We hebben dit ook door een kunstenares laten doen. En nee, natuurlijk kijk je kunt het haast niet missen als je hier binnenkomt. Maar was die wel aanwezig of is die er later in? Nee, die is er gefotografeerd. Die is gefotografeerd. Nee, mijn oudste kleinzoon is dat. En die ontbrak. Die had belangrijke dingen te doen naar het feest van opa en oma. En die hebben we er toen later ingezet. Maar even de huisjes nog. Want u had een... Kijk, hier dit zijn die... Jezus lijkt op zo'n expeditie. Oh ja. Kijk. Ja. Maar dat betekent heel wat uurtjes in een vliegtuig. Dat zal ik je wel vertellen. En dat is niet altijd even leuk. Was dat ook in de tijd van de Airmiles? Ja. Daar heeft u dit huis van gekocht, zeg. Nou, niet helemaal. Want daar word je niet vet van. Maar nee. Heel leuk. Maar nee, ik heb heel wat tijden, ook in zakelijke tijden, dat je in het vliegtuig zat. Jezus, ik had liever een beetje op het voetbalveld gestaan met mijn maten. Dat was leuker geweest, maar ja.